Dit is het Safe City spel. En het is een spel dat gaat eigenlijk over de spanning tussen ruimtelijke ordening en externe veiligheid. Dus als je ergens bouwt, wordt daarmee het gebied onveiliger. En als je niet bouwt, dan ontwikkel je niet. Dus dan wordt je gebied minder waard. Of niet meer waard. En uiteindelijk wordt het dan minder waard. Dus het gaat heel erg juist over de spanning tussen die twee dingen. En het spel bestaat eigenlijk uit twee onderdelen. Je hebt een ontwikkelonderdeel en je hebt een maatregelonderdeel. En als je ontwikkelt, verdien je dus ruimtelijke ordeningspunten en verlies je externe veiligheidspunten. Maar als je daarop maatregelen neemt, dan win je externe veiligheidspunten, maar dan verlies je ruimtelijke ordeningspunten. En uiteindelijk is het dus het doel om zoveel mogelijk ruimtelijke ordeningspunten te winnen. Want uiteindelijk wil iedereen dat het een mooi en waardevol gebied is. Maar wel met een behoud van een minimum van externe veiligheid. Want als je te weinig externe veiligheid hebt en de bom valt, ja, dan ben je eens af. Nou, het spel is dus continu dat afwegen inderdaad. Je hebt meerdere mensen die vanuit verschillende windrichtingen met dit onderwerp bezig zijn. En het spel is dus ook in opdracht van de provincie Zuid-Holland gemaakt. Om juist die mensen aan tafel te krijgen en ook in dialoog te laten treden. En op een andere manier zeg maar te stimuleren dat ze ook met elkaar kennis uitwisselen. Ja. Zodat er uiteindelijk op dat vlak in de werkelijkheid betere beslissingen genomen gaan worden. Nou, het heeft feitelijk twee versies zou je kunnen zeggen. Het is een wat eenvoudigere versie die je redelijk snel en kort kunt uitleggen aan iemand die er misschien wat minder van kent op dat moment. Bijvoorbeeld een bestuurder. Die misschien ook niet zoveel tijd heeft om dit uitgebreid te gaan zitten spelen. En er is een wat complexere versie met veel meer variabelen die ook dichter bij de werkelijkheid komt, nog dichter. Waar je ook wel een klein beetje tijd voor nodig hebt om dat van voor naar achter zeg maar ook wat te kennen. Nou, we hebben net het spel gespeeld met allemaal deelnemers van het congres. Ja, volgens mij is het heel goed gegaan. Tenminste, ja, dat is mijn. Ik heb een beetje rondgelopen en ik zag allemaal leuke, blije gezichten en ook goede gesprekken. Over waar bouw je nou wel een ziekenhuis en waar bouw je nou niet een ziekenhuis. En waar bouw je een woonwijk en waar bouw je een kinderdagverblijf. Dus dat is op zich, dat zijn de gesprekken die we juist willen bereiken met dit spel. Volgens mij hebben we een aantal winnaars. Het leuke van spellen spelen of series gaming, hè, dus ook in de vorm van fysieke spellen, wat ook series gaming kan zijn in een professionele omgeving. Is dat je op die manier, en dat is ook bewezen, dat er de kennisoverdracht veel beter plaatsvindt, intensiever en vooral ook beter blijft hangen. Met een spel zie je namelijk meteen het effect van je handeling. We zijn hard bezig, we zijn nog even bezig, want ik zie dat er heel veel gebeurt op dit moment.